Welkom in Marta's atelier. Vandaag ben ik op zoek naar wolken. En ik heb hier een mooie wolkenmassa gevonden waar ik wat uitleg wil over geven. De lucht en de wolken zijn prachtig om te observeren. Wat zou het goed zijn als we met z'n allen wat meer naar boven zouden zien, naar de onmetelijkheid van wat er zich boven ons bevindt. Zoveel meer dan wat we kunnen bevatten. De stilte van dit prachtig schouwspel is oorverdovend. De stilte waar zoveel van ons nood aan hebben. Wat is het dan ook prachtig om dit op canvas of papier te kunnen weergeven. Ik zal nu een filmpje laten zien. Dus je kijkt vanaf de horizon, dus in de verte. En ik zal de camera steeds meer naar boven richten, tot bijna vlak boven mij. Dus kijk eens wat er gebeurt met het blauw van de lucht. Je ziet dat de blauwe kleur overgaat van lichtblauw naar felblauw en intenser wordt. Neem ik nu een screenshot van het filmpje, dan zie ik een gradatie van lichtblauw naar feller blauw. Zet ik die foto om naar een zwart-wit foto, dan zie ik inderdaad dat er een gradatie is van licht naar donker. Hoe komt het nu? Wel, hoe verder iets van mij is verwijderd, hoe meer luchtdruppeltjes tussen mij en het onderwerp, dus hoe waziger iets wordt. Dit wil dan ook zeggen dat de lucht boven mij dichter bij mij is dan de lucht aan de horizon. Nu heb ik een stuk uit de foto gehaald waar je heel goed kunt observeren dat er inderdaad een gradatie is van donkerblauw naar lichtblauw. Deze gradatie zal ik hier schilderen op dit kleine canvasje. Ik heb hier ultramarijnblauw. En als je kijkt naar het ultramarijnblauw en het blauw dat we nodig hebben om hier de lucht te gaan schilderen, dan is dit niet het juiste blauw. Het is te donker, dus we gaan daar wit bijvoegen. En nu ga ik nog eens zien. Dus ik denk dat de tonale waarde
juist is. Maar het blauw hier op het paletmes heeft nog te veel rood. En hier zie ik een ietsje van een geel in. Als we nu weten dat een blauw oranje als complement heeft. Ik heb hier gebrande omber klaargelegd. Gebrande omber is natuurlijk laag intens oranje. Dit is echter eveneens te donker. Ga ik een beetje wit bijvoegen. Om zo dezelfde tonaliteit te verkrijgen van het blauw, vooraleer ik het meng. Want anders, als ik puur gebrande omber bij deze menging voeg, dan zal mijn blauw opnieuw donkerder worden. En dat wil ik vermijden. Dus ga ik deze menging van gebrande omber en wit bijvoegen bij dit blauw. En als ik nu kijk, dan zit ik pal juist met het kleur blauw dat we nodig hebben voor deze lucht. Nu, dit wordt dus lichter naarmate we hier naar beneden gaan. Dus ga ik dit gaan scheiden. En ga ik daar opnieuw wit bijvoegen. Oké, dus nu kan ik dat opnieuw tweedelen. Voeg ik daar nog wat wit bij. Dit zou hier kunnen. En ik kan eventueel nog een ietsje lichter gaan. Dus voor het lichtste blauw hier boven deze wolken. Oké. Nu hebben we de tonale waarde van dit blauw en gaan we dit inschilderen op canvas. Je begint best met het donkerste blauw hierboven. En je werkt in banen, dus je legt een bepaalde baan blauw, een bepaalde tonaliteit. Dan neem je een lichter blauw. En je legt nog een baan.
Als je die oefening doet, neem geen al te groot canvas of papier, want dan maak je het jezelf moeilijker. Dit is 18 op 13 of zo. Dus het is een heel kleine canvas. En nu kan ik deze twee blauwen in elkaar werken. Ik wil hier die wolk gaan inschilderen. Dus ik ga misschien best eerst die wolk hier ergens plaatsen. Dus die komt ergens hier te liggen. Oké. Nu kan ik verder en ik neem opnieuw een lichter blauw. En dan kan ik dit opnieuw. Je kan een droge borstel, een droge, zachte borstel nemen hiervoor. En je gaat ze opnieuw in elkaar gaan werken. Probeer niet te hard op je borstel te drukken. En dan gaan we hier verder. We nemen nog een lichter blauw. En in het lichter blauw heb ik ook wat van die menging van de gebrande omber ingedaan. Omdat als je goed kijkt, hoe dichter bij de horizon, hoe warmer het blauw wordt. En daarmee heb ik wat gebrande omber bijgevoegd. Zodanig dat ik een warmer blauw verkreeg. En dan als laatste dus je ziet het misschien niet op camera, maar mijn lichtblauw is van een warmere toon dan dit blauw. En je werkt het opnieuw in elkaar. Dit boordje ga ik eventjes niet meeschilderen. Oké. Ik ga hier opnieuw mijn droge borstel bijnemen. En opnieuw eens over deze banen gaan, zodanig dat ze nog beter in elkaar gewerkt zijn. Dus ik heb nu een gradatie gelegd van donkerblauw naar lichtblauw. En dan kan ik deze wolk gaan inschilderen. Hier zit dus een schaduw. En deze schaduw is aan de warme kant. Dus kan ik wat blauw mengen met mijn gebrande omber.
Dus ik zie dat dit wel goed is. En ik plaats eerst de schaduw op de wolk. En dan kan ik met wit gaan werken. Dit is titaanwit. En dit kan ik gaan inmengen. Ik kan hier nog wat blauw overheen plaatsen. En op die manier krijg ik de wolk die ik wil. Je kan dit laten drogen en dan opnieuw een tweede laag aanbrengen.
Dus dit is mijn wolk geworden. En ik heb hier een klein boordje overgelaten, omdat ik hier deze horizon wil inschilderen. Er zitten hier nog een pak wolken in, maar die ga ik nu niet schilderen. Maar ik wil wel hier een bepaalde horizon maken. En op die manier krijg je een klein tafereeltje. Je kan daar nu nog eventueel eens overgaan. Over het blauw. Dus ik raak het canvas bijna niet aan. Dit laat ik nu drogen. En dan kan ik eventueel, zoals ik eerder zei, een tweede laag geven. Ik werk graag laag op laag, omdat ik vind, als je dus laag op laag werkt, iedere keer je een laag bijschildert, het werk wat meer aan kracht wint. Ziezo, in korte tijd heb je een klein landschapje geschilderd. Probeer het zeker ook eens. Observeer gewoon de wolken, wolkenformaties. Ook 's avonds wanneer de zon ondergaat, dan heb je prachtige luchten met allerlei kleuren van geel, rood, oranje, paars enzovoort. Het is echt heel interessant om de lucht te gaan observeren en die eventueel te schilderen. Ziezo, dit was het voor deze video. Hopelijk tot in een volgende video. Dank voor het kijken en tot later. Dag!